Je moet even met de sheriff daar horen. Don't think that was a friendly. Got a job that needs doing. Last 2 days we've had a few people go missing. Only from what we can tell, they weren't lost in the bliss. There's been rumors of some place run by... Hold up for a second. Nobody wants to get shot. Hey, girl. Time to get to work, Rook. What's up, girl? So, Don't listen as I was saying, to Faith says. there's been rumors of some place. All right. People have gone missing and I need you to see if there's anything to these rumors. Be safe. Thanks for pitching in at the jail. Wat moeten we doen? Zo, wat moeten we doen? Ik heb het niet meegekregen. We moesten mensen gaan redden, maar ik weet ook niet wat we moeten doen. Is je Ruud? Ja. Ik denk dat mijn headset leeg is, ik pak even op elkaar. Oké. Oeps. Oké. Tip voor de volgende keer. Geen bom in de bladen van een helikopter gooien. Hoor je me nu? Ja, ik hoor je. Ja, nu laat ik je liggen, hè? Ik was er niet mee bezig. Ja. Holy shit, beer! Hey, succes hè! Ik heb hem al. Leg je met mijn benen aan elkaar of wat? Oh. Ik ben dood. Ik heb nog een kwart leven. Mooi. Kun je even blijven liggen. Nu ben ik dood. We hebben ons vervoer. Ja, hebben mensen geholpen. Help! God, please! Thanks for pulling my pad out of the fire. Ah. Volgens mij is het niet voor auto's dit, Niet. Auw. Ja, je kunt proberen. Hallo, kom maar easy peasy. Kijk uit, mens met hond. Wat dan zeggen? Toch. We gaan vliegen. Oh. Hangen vast, oh nee. Oeps, dat was een sorry mate. Ik zie water voor me. Klopt dat? Ja, Ja, daar zijn we dan. Buongiorno. Waar is dat waar je niet in mag zwemmen? Ja, als je uitleg wilt geven, dan be my guest. Beetje dat Chernobyl water, zeg maar. Ja. Ik ga eventjes dichterbij. Helikopter. Ik heb de piloot al. Ja, waarom valt die naast me neer? Ik ben dood. Ik ook. Yay! Missie geslaagd. Nog een keer. Nog een keer. La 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 la. Daar is hij. Pak jij de kupper, dan pak ik de rest. Helemaal. Eentje in ieder geval.
Was dat hem? Nee, nog ene. Je bent nu een neerschieten. En nog ene. Oh, scheef. Waar ben je? Afstandje. We zijn schmoel. Daar gewoon een elephant. Oh, oh. Huppen hier erin. Zo. Jong, hot de moel. Hebben ze volgens mij, hè? Ja. Jij moet nu hierin komen en iets met die man doen. Ja, ik ben even een rondje maken. Oh ja, ze doen nog een op de knieën. Ja, zie hem. Please rescue me. Thank you, deputy. Met hem moet praten, oké. Ah jong! My bag! Where's my bag? Shit! I lost Hij my vraagt bag! waar zijn rug is. Thank you for saving me. My name is Dr. Charles Lindsay. I'm part of a group. Oh. Oh jee. Was ik net? Waar was je net? Een duiken. Oh, even boven. Haal je even in, hè. Ja, doe maar. Blijkbaar kan ik niet zo ver. It's a race. Ik niet gelijk, hè. Hebben ze wel goed gegooid dan? Ja. Oh, ik ben verzuipen. Ik ben verzuipen. En ik leef. Ja, leef ik. Oké, snel mogelijk aan de kant. Nu zijn ze weer aan het schieten. Kom een jeep links aan. Ik ga even langs de kant gaan. Oh, kijk uit. Bom. Chopper down. Goed zo. Oh, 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 oh. Dood. Goed zo. Nog iemand? Ja, links. Dood. Oké, ik hoef niks te doen, man. Jawel, Oh, hier ja. achter eentje. Dan Holy shit! hier. Holy shit! Hoor ik. You saved all our lives. Seriously. I don't like the sound of that. Lul door. Might have a fighting chance against Joseph Seed's brain-dead goons now. No. Sorry, my name's Charles. Everyone calls Charlie. me Doc. I'm not that kind of doctor. I'm a veterinarian. Oh, VR. Right now, I guess I'm the resident yard doctor. Stitching up bullet wounds is a lot different than delivering cabs, that's for goddamn sure. Laat op Doesn't horen. matter. Here's the deal. Godverdomme. I stumbled on something that seems to attract the angels, which means we could herd them. I went out to try a field test, but things went sideways. Fucking cult. I'm missing ingredients, and if I stay out here, I'm just gonna wind up dead.
I have to get back to the prison. Can you Jo. help me? I've got the list of stuff I still need. If you could find them, I may actually have a chance at surviving. Oké. Nu. Oké. Tel eens af van 3 naar 1. 3, 2, 1. Ik wist het al. Goed. Door. Pas op, voor zo'n ambush. Jij doet de rechter, ik doe de linker. 3, 2, Oh, die hebben. 3. 1. Ja. 2. Twee. Ja, wacht, nu staat hij van mij achter een auto. Oh, hij is naar achter. Door de auto in. 3, 2, 1. Hey. Beeft. Huh? Huh? Gaan we hem toch? My light flashed from my eyes there. What the fuck? Oh, hij is dood. Dan hebben we wel iets te laat, denk ik. Jee! Wie? Wat? Verdomme. Auto. Dood. Oh. Oh jong, help. Oh. Dat zag ik jou vliegen. Ik sprong op het juiste moment. Ja. Stomme auto, stomme auto, stomme auto, stomme auto. Schiet maar. Oh, Pas oh. op. Hey. Waar is het vast, zeg. Welcome to the bliss. Oeh. Ruud. Sorry. Oh my god. Invited into our home, into our heart. Oh, het Trust in the hartje. path and you'll find the answers you seek. Oh. Moet een appeltje gaan plukken. Appeltje. Mogen een hertje hier. Een hertje met een... Een konijn met een gewei. What the fuck? Ja. Die zijn er 2 aparte losgegaan. En hier rechts, wat zit daar dan te grazen? Oh, dat zijn hertjes. We moeten met haar gaan dansen. Dansen, dansen. De Macarena. Oh. Chilip, chilip. Even those who fight against us seek salvation. We are proof of that. Mooi. We all need guidance in times like these. So we must be strong. We must be vigilant. Now you'll see. Now you'll truly understand. Because those on the outside will see what we have built here together. Stelletje hippies. Love. And they will come Oh ja, joh. and they will try to take from us all that we have built. The judgment will judge us. The things that we have done. People say that I'm crazy. Crazy! But when you wake up in the morning, you look at the same news that I do. Do your eyes not fill with horror? This is the world? We This? created. Nieuw. This is the world we built for our children? Communities being torn apart? Walls being erected? Because leaders are too impotent to Erected. act. Bullies are too adult to lead righteously. Hij kijkt boos. Je hebt iets gedaan, Bas. Not ask for this. Hij gaat hem een kopstoot geven, of een kusje, of allebei. I was chosen. See, everything is coming to an end. You can feel that. I know you can. En nu zijn we in Maastricht of wat? See, mankind is weak Dit is Maastricht. and vulnerable. What it- happened? Ze ziet Maastricht in mijn hoofd uit in ieder geval. Hurtling towards our destruction and no one is willing to do anything about it. I can see that. You can see. But we are not crazy. Nee.
Blijf maar zo. So what are we supposed to do? We just sit back and await the inevitable? Zeker. Oh, Wat is rechts van ons? Kan je het To be zien? Oh. a perfect man. But I saw what was coming and I chose to act, to lead. Because society is broken. And the only way forward Is backward. is to go back to the way things Zie je? Hoppa. were innocent and pure. So safe and protected in our garden. Ik ben ook je zus kan spelen. Ik heb het voorspeld. I can save you. dit is de beste. Goed weet het gewoon. Oeh ja. Hey, die bloem heb je bij ons op het werk ook. You have to have faith. Oh, oh. Open your eyes! Give me the adrenaline. Come on. Stop fighting! Come on! Come on, just calm down. Fucking move! I need you calm and still. Jesus Christ, you scared the shit out of us. Hey, Sheriff. A couple didn't make it back. Boys said Anybody grab Burke? Grady supposedly, but Well, where the hell's Grady? Ah, Jesus. No, you just relax. Lie back. I'll see you in the morning. Oké. Doe dat maar doen hè. You come out of the bliss too fast. Shit's liable to scramble your fucking brains. Ja. Oh, ja. Nou. De Bliss. Hebben we die voltooid nu of wat is dat? Nee, oké. Nou, we zijn net helemaal... Let it low hoor, je bek. Thank God for that sheriff of yours. See what you can do to help these folks out. Is goed. Nou, we zijn helemaal nog high van drugs. Dus ik denk dat het goed is om deze video hier af te sluiten. Dus mensen, tot de volgende. En dan zijn we hopelijk weer helemaal beter. Yay! Hoi. Tot de volgende! Tot de volgende. Goed, hoi. Hoi!